Goedendag allemaal, het is vandaag dinsdag en Dimitri is nu bijna 3 volle dagen op zee. Ik ga jullie proberen om mee te nemen in de kaart zoals hij nu gevaren heeft vanuit de trekker uit. En ik hoop jullie ook iets te kunnen vertellen met hoe ik denk dat hij het doet en wat zijn plan erachter is. We kunnen natuurlijk niet opbellen, want hij heeft geen telefoon bij zich. Maar ik hoop wel dat ik jullie iets meer duidelijkheid kan geven van hoe ik denk dat het zich allemaal ontwikkelt. Nou, we gaan even kijken. Zet hij stil? Ja, zet stil. Oké, wat we hier zien, dit is de tracker van de organisatie. Die is te vinden op de website van de Mini Transat. Dat is minitransat.fr. Dan klik je op dit logo en er staat La Cartografie en daar kom je op deze tracker uit. Dan kan je links kijken en er zie je 2 categorieën. We kunnen kiezen de prototypes of in een serie. Nou, Dimitri vaart in de serieklasse, dus daar klikken we op. En als we dan naar beneden scrollen, dan komen we uit bij boot 758, die nu 18e staat. Ik ga jullie even een beetje terugnemen naar het begin van de wedstrijd. Want er zijn een paar dingen gebeurd die best wel spannend waren. Ze zijn de baai uitgekomen en eigenlijk op zaterdagnacht is de wind op een gegeven moment een beetje uitgegaan. Toen zijn ze allemaal heel langzaam met 2 knopen stroom. Hier zie je sommige mensen ook een beetje stilvallen, helemaal meegedraaid. Daarna is de wind op gaan vullen vanuit het westen uit. En zijn er al wat eerste boten die de keuze gemaakt hebben om zo snel mogelijk naar het zuiden toe te gaan. Dimitri heeft ervoor gekozen om wat verder naar het westen te gaan. En toen hij daar was, toen lag hij tussen alle favorieten in. En het is op zich jammer om te zien dat hij dan allemaal 26e, maar dit is echt een investering geweest. En je ziet dat op het moment dat de wind erin komt, dat er hier al een groep denkt van nou, zo snel mogelijk naar het zuiden toe. Ze varen nog net iets langer door naar het westen. En daarna schieten ze eigenlijk heel snel de achtervolging in. En wordt er meteen allemaal plekken gewonnen. Hij gaat zo 5-6 plekken omhoog. En je ziet dat de boten met de favorieten, die zijn er net al ietsjes beter uitgekomen. Maar die schieten echt vooruit. Op dat punt zat er 25 mijl tussen. Dus dat komt erop neer dat die mensen eigenlijk een volle dag steeds een knoop harder gevaren hebben. Nou ja, het zijn niks voor niks favorieten, maar alsnog. Het is een heel klein verschil. Nu verwacht ik dat de vloot nog net iets dichter bij elkaar gaat komen, want je wordt verplicht gesteld om deze verkeerszone volledig te ontwijken. Wat we verder nog kunnen zien hieraan, is dat we ook verschillende grafieken kunnen opentrekken. En die vertellen ons hier hoe die het doet. Even kijken hoor. Met snelheid. Op dat moment. Ten opzichte van de boot die als eerste ligt. Dus we kunnen zien vanaf het begin van de dag. Dat hij op sommige punten meer snelheid had. En dat hij hier. Dus vanaf de 21ste gisteren. Dat hij daar steeds een klein beetje tekort gekomen is. Verder zien we ook nog in de ranglijst. Ook wel een mooie grafiek met een goede stijgende lijn. Vanaf zondagochtend tot nu is hij vanaf zijn laagste punt van 38ste plek zichzelf omhoog gewerkt naar de 18e plek. Verder zien we hier op de windkaart dat de wind zich een beetje gaat aantrekken en daarna vanuit het noorden echt richting zuid gaat blazen. Dus ze zullen hier vrij diep varen en ik verwacht ook dat ze daar vrij hoge snelheden gaan halen. De wind gaat daarna iets meer vanuit het oosten. Dus hoe sneller ze hier doorheen zijn, hoe beter het is. Nou ja, hij heeft nog ongeveer 950 mijl te gaan, dus we gaan hem volgen.